Hey, welkom bij een nieuwe video. Zoals je al aan de thumbnail en titel hebt kunnen zien, heb ik een mini room makeover. Ik heb een aantal dingetjes in mijn slaapkamer veranderd. Het is niet extreem, maar ik vond het na 3,5 jaar wel eens tijd om een klein beetje iets aan mijn kamer aan te passen. Voor de mensen die het niet weten, ik woon dus al sinds 3,5 jaar op mezelf. Ik deel dit huis samen met een van mijn beste vriendinnetjes. Zij heeft haar eigen slaapkamer. Ik heb mijn slaapkamer en de rest van het huis, dat delen wij. Toen ik hier net kwam wonen, stond eigenlijk al het meubilair al in mijn slaapkamer. Dus een kast, een bureau en een bed en ook nog nachtkastjes. En in overleg met mijn huurbaas heb ik een aantal dingen in mijn kamer mogen veranderen. Ik heb niet de muren of zo veranderd. Dat is allemaal nog hetzelfde. Het is alleen, ja, het meubilair. En het leek me gewoon leuk om er een video van te maken. Zodat je een beetje de before en after ervan kan ervaren. Dus mocht je benieuwd zijn wat ik allemaal in mijn kamer heb aangepast, kijk dan vooral verder. Laten we beginnen met mijn nachtkastjes. Ik had voorheen twee ladeblokken van IKEA. En een van die ladeblokken heb ik nog hergebruikt. Die staat namelijk in mijn kledingkast. Dat laat ik ook even snel zien. En het andere ladeblok heb ik weggedaan. Ik had hem bij grof vuil gezet. En uiteindelijk heeft iemand anders hem meegenomen. Dus hij heeft een tweede leven gekregen. Ik vond het heel erg lastig om een nieuw nachtkastje te vinden. Want ik vond heel veel leuk. Maar ik wist niet zo goed wat ik eigenlijk in mijn kamer wilde neerzetten. Het enige wat ik sowieso wel wist was dat ik wel een la wilde om dingen in op te bergen. En uiteindelijk zag ik een nachtkastje bij Xenos die me wel aansprak. Dus daar heb ik er twee van besteld. Mijn nachtkastjes zijn binnengekomen. Ik ben benieuwd of ze in het echt er ook leuk uitzien. Dus we zullen zien. Zoals je kunt zien heeft mijn nachtkastje al een plekje gekregen en ik heb het al helemaal gedecoreerd. Ik wil het relatief rustig, maar toch wel stijlvol houden. Dus ik heb droogbloemen, mijn aroma diffuser van Geurwolkje, een kaars die ik alleen ga gebruiken voor decoratie, een roomspray en de inhoud van mijn nachtkastje moet ik nog eventjes goed indelen. Maar ik wil eigenlijk niet te veel troep hierin kwijt. En mijn andere nachtkastje is een klein beetje in een hoekje verscholen, omdat ik daar niet heel veel ruimte heb. Maar ik vind het wel fijn om ook aan die kant ruimte te hebben om dingen, ja, kwijt te kunnen. Ik spendeer echt zoveel tijd aan mijn bureau dat ik op een gegeven moment wel op mijn bureau was uitgekeken. Dus vandaar dat ik ook een nieuw bureau heb. Ik heb hem bij Leen Bakker besteld en toen ik hem had besteld was hij in de aanbieding. En ik vind het fijn dat dit bureau maar liefst 3 laden heeft. Mijn vorige bureau had er 2, wel 2 hele grote. Maar ik merk dat ik op deze manier veel meer geordend ben. En dat mijn laadjes er gewoon veel netter uitzien. Dus daar ben ik ook heel erg blij mee. En voor de rest is het gewoon heel erg simpel. Lekker basic. En eigenlijk wilde ik ook nog een andere bureaustoel. Maar op zich is de stoel die ik nu heb ook prima. Hij is van de IKEA. Hij zit niet optimaal. Maar het is voor nu prima te doen. Ik ben een enorme grote liefhebber van posters, wall art. Ik vind dat posters mijn kamer echt compleet maken en de juiste sfeer dan ook uitstralen.
En ik heb een aantal nieuwe posters. Ik zal de linkjes van de posters die ik in mijn kamer heb wel even in de beschrijving zetten. Maar ja, dit zijn een aantal posters die ik heb opgehangen. Boven mijn bed heb ik er ook één. En dat is echt de eyecatcher van mijn bed als het ware. Voor de rest, ja, wat heb ik over posters te zeggen? Wat ze mooi zijn. Ik heb wel bewust voor een bepaalde sfeer gekozen. Heel erg rustig, neutrale tinten. En de planken die ik hier heb hangen, die hangen hier altijd al. En ik vind ze echt top, want ik kan altijd afwisselen wat er op komt te staan. Ik heb hier toevallig dit schelpen dingetje die ik ooit op Bali heb gehaald. Alleen hij past niet helemaal op het plankje, dus hij staat een beetje scheef. En dan heb ik ook nog droogbloemen. Een parfum, kaarsen, een edelsteen en een maansteen. En vaak wissel ik het wel af, maar voor nu vind ik het helemaal prima zo. I love it! Nu ik al mijn nieuwe items een plekje heb gegeven in mijn slaapkamer, wordt het tijd om schoon te maken. En sinds kort maak ik gebruik van een nieuw schoonmaakmiddelmerk, namelijk Cleany. En zelf ben ik echt obsessed met opruimen en schoonmaken. Ik zie dat echt als een zen momentje voor mezelf. Misschien een beetje gek, maar misschien zijn er ook wel mensen die mij kunnen begrijpen. Maar ik ben zo excited over dit. Je merkt echt wanneer je volwassen wordt, als je blij kan worden van schoonmaakmiddel. Naast dat ik de verpakking heel erg leuk vind, het ziet er zo stijlvol uit voor schoonmaakmiddel, vind ik het ook ontzettend fijn werken en het ruikt zo lekker. Ik heb hier toevallig de multi-surface variant, dus de allesreiniger en de glas variant. Hiermee maak ik onder andere mijn spiegels en mijn ramen schoon. En het is zo makkelijk om te gebruiken. Het enige wat je eigenlijk hoeft te doen is de fles met lauw water te vullen, een tabletje in te doen, een aantal minuutjes wachten en dan ben je ready om schoon te maken. Het is echt super. En door deze producten heb ik gewoon zoveel meer zin om mijn kamer schoon te maken. En het is heel erg simpel om eventjes een doekje over iets heen te doen. Dan is het stofvrij, schoon en ruikt het weer lekker. Mocht je toevallig nog op zoek zijn naar schoonmaakmiddel dat duurzaam is, dan raad ik je dit merk echt aan. En ja, dit is veel beter dan elke keer weer een nieuw flesje schoonmaakmiddel kopen. Want dan heb je weer extra plastic. En dit flesje kan je, zolang hij meegaat, lekker hergebruiken. Dus ik zal een linkje met nog extra informatie hieronder in de beschrijving zetten. Ik heb nu laten zien welke elementen ik uit mijn kamer heb veranderd. Maar mocht je nu zoiets hebben van, oh, ik zou wel de rest van je slaapkamer willen zien, laat het dan vooral hieronder in de reacties weten. Wie weet dat ik binnenkort een uitgebreide roomtour ga doen met alle ins en outs van mijn slaapkamer. Ook al woon ik hier al 3,5 jaar, ik merk toch wel dat ik heel erg blij ben met dit plekje. En ja, en af en toe verander ik kleine dingetjes. Geen extreme veranderingen, maar gewoon een nieuwe poster, een nieuw lijstje, een nieuw plantje of zo. Zulke dingen. Dus op deze manier hou ik het toch nog wel een beetje boeiend. En blijft mijn kamer niet 100% hetzelfde, maar ik vind het wel fijn. Ik ben nu eindelijk op een punt gekomen dat ik tevreden ben met de stijl van mijn kamer. Als je het leuk vindt, kun je me natuurlijk ook nog volgen op Instagram. En hopelijk heb je iets aan deze video gehad. Heb je er inspiratie van gekregen of vond je het gewoon leuk om te zien. En hopelijk tot de volgende video. Doei!